Zit je? Even mijn broek optrekken, want... Oh ja? Ah ja? Oh ja? Ah ja? Oh ja? Oké. Oh, ik zie... Hey, ik heb geen ongevallen gezien. Oké. Hey G. Hou vast, hang uit het raam. Hey. Andersom. Ja. Oh, mijn geld. Ah, niet meer normaal. Hey Roderick. Hoe stuur je ermee? Ah ja. Motherfucker. Iedere keer afremmen. Ja, hey, wakeboarder hè joh. Ja, wakeboarder, motherfucker. Ja, stop. Gas, gas, gas! G, gas! Oh, Mietje! Oh, kijk samen, die rijdt er met nou vriend! Hou die slee nog achter? Ja, maar dan moet je die achteruit.